Nou jongens, dan maken we hier nou eens even een filmpje van Strawelte op locatie. Want waar binnen we hier? Strawelte is op dit stuit binnen ze in Bonneville. Salt Flats. En dat is ergens in Utah, in Amerika. En waarom is Strawelte hier? Dat zal ik je correct vertellen. Omdat Teunis, dat is de programmeur van Iduna, dat is uw spoerbeste kameraad. Die had zelf een dikke vette Bonneville, of een heel dikke vette Amerikaanse bak. En die zal letter ooit een keer sinds doen als liegween voor de manager van Strawelte. En nou dat we dat binnenkomen zien, Teunis jongen, kan zien, dit is Bonneville. Hier had die mooie dikke vette Amerikaan van die zijn namen onder te danken. En, oh, ik zie ook in één keer, dat is wel grappig, de Christmas ook daar. In ieder geval, die had wel een heel dikke lange witte vette baard. Het moet hem wezen, maar dit is dus de Salt Lake Flats bij Bonneville. Nou, die van Strawelte, die zei in ieder geval even een goeie dag. We gaan één keer naar die geweldige mooie naamplaat van Bert. Teunis zijn naam onder te danken had, althans een dikke vet Amerikaan. Oké jongens, dit is het. Hoi Teunis, bedankt hè. Hoi.